Welkom bij Popeye, kijkers en lieve kijksters. Dit is de laatste keer dat je mij zal zien dit seizoen. Ik hou er namelijk mee op voor een tijd. Ik ga op zoek naar mijn rock'n'roll roots in Zuid-Europa. Ik ga naar Sicilië, mijn familie bezoeken voor een aantal maanden. Maar we hebben nog een fantastische uitzending met de Datsuns uit Nieuw-Zeeland. De punkband van dit moment. Live in Vera. Nathalie Katgert doet een interview met ze. Zij zal ook de komende maanden Popeye gaan verzorgen. Popeye komt gewoon elke laatste zondag van de maand nog op tv. September ben ik er weer. Er komen nog een paar leuke dingen aan dit seizoen. Kijk Popeye, dan weet je wat er komt. Tot in september. Kun je uitleggen hoe dit werkt? De karaoke. Nou, je schrijft je in. We hebben hier een lijst met 80 nummers. Daar kan je uit kiezen. En degene die je kiest, daar krijg je dan de tekst van. Dan kan je die vast oefenen. En als we een stuk of 10, 12 inschrijvingen hebben, dan beginnen we de eerste set. En dan word je gewoon geroepen bij je naam die je op hebt geschreven. En dan moet je zorgen dat je een reden op het podium krijgt. En dan staat de liveband klaar om je er doorheen te slepen. Is dat niet eng? Ja, natuurlijk, het is doodeng. Voor ons. Het wordt toch wel een gênante vertoning. Weet je, en als je daar eenmaal bij neerlegt, dan is dat heel bevrijdend. En wat doe jij? Nou, ik sleep het spul er doorheen. Weet je? Het is heel moeilijk als je een zanger hebt waarvan je niet weet wat voor kwaliteiten die heeft. En dat weet je nooit? Dat weet je nooit. Dus de ene keer gaat het heel goed en dan heb je echt een talentje in huis. En de andere keer is het echt, mijn god, waar komt die vandaan? Die hebben ze net bij de plinten vandaan getrokken. Dus dan moet je er doorheen slepen. Of de band raakt in paniek, of de zangers raken in paniek. Nou, en dan ben ik er. Met strakke hand regeer ik het totaal. Hoe doe je dat? Met simpele vingerwijzingen en als dat niet helpt, een doodschop. Wat ga jij doen? Want ik ga I Wanna Be Your Dog van de Stooges zingen. Wauw. Reizen. Heb je het wel eens eerder gezongen?
Ja, maar dan onder de douche, zeg maar. Dus dit wordt nog een uitdaging om boven dat volume uit te komen. Moet je nou eerst heel veel bier drinken of zoiets te doen? Wijn in mijn geval, maar wel veel. Ja. Dat scheelt wel. Ja. Succes! Dankjewel. Hoe zijn jullie op het idee gekomen voor deze band? Nou, ik was met mijn kameraad hier in New York en daar hadden ze zo'n band. En toen dacht ik van, goh, ik wou dat wij zo'n band hadden. En zo ging dat. Zijn jullie de enige in Nederland? Nee, in Amsterdam zijn ze tegelijk met ons begonnen. Bob Fosco van de Raggende Mannen, die is ook in New York geweest, tegelijk met ons ongeveer. En die is ook zo'n band begonnen, maar die noemen het hard rock karaoke. Wij noemen het punk rock heavy metal karaoke. En is dit een hobby of wat is jullie ambitie eigenlijk? Het is hobby, ja, het is pure fun. Deze keer 3 nogal opmerkelijke tips. Om te beginnen is het een nieuwe cd van het rondreizend zigeunerorkest Plan Krutentonen. De naam is net zo opmerkelijk als het orkest zelf. Je moet een beetje denken aan de Groningse versie van De Kift. Beetje dat idee, Krang, Manuel, dat idee is er ook wel in. Met op zijn minst een zeer opmerkelijke verpakking. Dit is gewoon het cd'tje, maar als je dan het zaakje openmaakt, dan zit daar iets in. Deze muziek die is namelijk ook gemaakt voor een toneelstuk. En dat heet Een Mooi Pak, dat is ook de titel van het album. Dat gaat vergezeld van een heel pakket met persoonlijke bezittingen. Zoals daar zijn een roestige spijker,
Een bankbiljet van 10.000 lova's. Ik heb geen idee wat voor munteenheid het is, maar het is nogal wat. Een heel opmerkelijk boekje met allerlei gedichten, songteksten, hoofdzakelijk in het Nederlands. En wat ik al zei, de muziek is heel erg te vergelijken met De Kift en Krang, André Manuel. Denk maar aan trombones, trompetten en andere opmerkelijke instrumentarium. Hoi. Fijne avond. Ja, tot morgen, fijne avond. Dit is een oude batterij, maar dit is de presentatie van de volgende 2 tips die ik heb op het nieuwe label Wham Wham Records. Wat gehuisvest is in Drachter Compagnie in Friesland. En die komen met 2 nogal opmerkelijke plaatjes, mag ik gerust wel zeggen. En waarom niet eens een keer opmerkelijk? Het eerste cd'tje is van de Groninger band Adept. Zij deden het al erg goed op Noorderslag, al waar echt een hype ontstaan was. De zaal was zo vol dat bijna niemand er meer bij kon. Maar deze jongens die komen uit diverse andere bands uit Groningen en maken nu een mix van Atari Teenage Riot-achtige industrial metal. Ik zou zeggen oordopjes mee, maar je kunt er behoorlijk op uit je dak gaan. Adept. Tip nummer 3, tevens laatste tip voor deze maand, is de cd van Harm Wierda. Die naam kent u misschien wel, hij deed ook mee op de cd van Klaske Oenema, die ik al eerder eens een keer getipt heb. Maar hij is natuurlijk bekend van Planet Orange als organist en ook geloof ik gitarist. Hij heeft nu zelf een plaat gemaakt. Toen ik hem opzette dacht ik eerst van ik weet niet wat ik hiermee moet. Maar als je hem vaker hoort dan komt het heel erg in de buurt van oude Pink Floyd platen zoals Wish You Were Here. Maar ik moet ook af en toe wel denken aan Music for Airports van Brian Eno. Philip Glass zit er wel in. Hij maakt veelvuldig gebruik van orgels, synthesizers, volgens mij voornamelijk analoog. En daarbij zit het dus in de buurt van Pink Floyd. Zo nu en dan hoor je ook wat zang en dan klinkt hij een beetje als Nick Cave. Vanavond spelen de Datsuns in Vera. En naast mij zit Dolf Datsun, of Dolf de Borst. Dolf, welkom in Groningen. Thank you very much. It's very nice to be here again amongst all these posters and kind of history and memories and things. Yeah. Have you taken a little walk down memory lane? Yeah, we played here I think maybe 3 times before. So once with the Von Bondies and then a couple times by ourselves and then here we are again in 2007, so I think we played here like 5 years ago almost. So for the first time. Yeah, for the first time. So it's really nice to sort of come back here regularly, and I don't know, every time I'm here I see something new on the wall, you know, the posters and all the other bands that have played here, so it's quite nice to be a part of it. You're originally from New Zealand, a little town called Cambridge, but I think you moved to London now, all of you. Yeah, we've been there for a couple of years now, and it's fun, you know, there's a lot going on and it's inspiring because you see a lot of stuff, but I don't know, we're getting kind of bored of it. We're thinking of moving to Europe, maybe Berlin or somewhere we can have some space to just play, you know, just have our own space and just say, oh, I feel like playing drums today, or, you know, whatever, not, oh, let's go, you know, get on the tube, have to set everything up. We're lazy, you know. Yeah. Lazy rock stars. You just released your 3rd album, Smoke and Mirrors. It's been 2 years since your last. In fact, there's been 2 years in between every album. Is that a strategy? No, we don't plan anything, you know. We're not really a band with any kind of, this is what we have to do and this is what we want to do. We just write songs, and when we've got enough to make a record, you know, we make a record. So it's usually about 18 months between records, so it's not so bad.
debut album came out in 2002, 4 years ago. That was a fucking kick-ass album. It's a great, great album. And it must have gone really quick from there, did it? Yeah. I think so. You know, you don't really have much time to think about it. And I think even when we were writing that record, you know, there was a few songs that we wrote in the studio, and Sitting Pretty's one of them, and there's a couple of lines in there about how quick things were moving and how we didn't have really time to react. And I think that's pretty much how it was, you know. We wrote songs and we went out and we played them and we didn't really think about the context. And I quite like that because it means it's very kind of pure and quite a natural way of writing, as opposed to, oh, you know, what does the industry expect of us, or what do our fans expect of us, or what do, you know, media expect of us. It's more just, well, what turns us on? Let's just do that. Because you were together for almost 7 years at that time. So, and that's your first album. So you had 7 years to kind of to think about what you wanted to do with your band. Definitely. And like I said earlier, we don't really plan anything out. So those songs were kind of our favorite songs from the last sort of like 2 or 3 years. And before that, you know, we were just learning how to write songs and just, you know, I still think I'm learning, you know. There's different influences all the time and different things come out. Is this also like a childhood dream of yours? Have you always wanted to be in a rock band? No, I don't think so. Like, you know, when I was younger, I just wanted to do, you know, whatever. But I think when I was really young, you know, like 10 or 11, I was always in school plays and things like that. And so maybe there was a part of me that wanted to perform or show off, you know. When we hit the stage, it's kind of a different thing. You become almost a different person. I quite like that, because you can leave it behind if you feel like it, you know. Yeah. Go do something else. Okay, turn out to the left. This is for my time of your debut album, there weren't many rock bands around, apart from Scandinavia, of course. You had the Hellacopters, Lucifer, loads of bands. How was that in New Zealand? Were you like the only rock band at the time? I mean, there's lots kind of like rock bands, but when I hear the term rock bands, I usually think there's a lot of bad rock music out there, you know. 98% of it's pretty bad, I think. Mm-hmm. And, you know, you mentioned Scandinavian bands, and I think Hellacopters especially, they were quite a big influence on us. There's a guy in New Zealand who used to bring a lot of rock and roll through, and be like Canadian bands like the Smugglers or Guitar Wolf from Japan, and the 5678s and things like that, you know. And then he brought the Hellacopters in, and that was like a complete revelation. You're like, wow, this is exactly what I'm thinking about, you know. This is, you know, so they're undeniably an influence for us, and yeah, great band. I have all I need because everything is on TV. Everything is on TV. Maybe another person that helps you along the road was John Peel. Yeah. Maybe. Definitely. When he passed away, you know, a few years ago, that was really kind of sad, and you know, we got to sort of talk about it a bit. You know, we did interviews like this and sort of got to say what we thought about it. And I think if, you know, when people ask us to sort of put a time on when things really changed for us, it was those Peel sessions that we were doing, because all of a sudden the audience was so much bigger just from his show. You know, Radio 1 has got so many million people listening to it, you know, and it goes around the world as well. You know, people listen to what he has to say. So, you know, at the end of the session we did with him, he was like, oh, that was, just to blow my own trumpet, he said, oh, that's one of, you know, that's
one of the best sessions we've ever had or something like that. And we were all like, what? But right in front of the booth, that's where the organ is. And I have a really amazing photo of Christian with, with his legs spread right apart, doing the solo. And between his legs, you could see old John Peel looking up at him. Fucking great.